Hallo mensen, bon dia, bon tardi en welkom terug bij nog een aflevering van de Stichting WeConnect podcast. Deze keer hebben we een speciale aflevering rondom queerness. En ik heb deze keer ook 2 gasten bij me. Ik heb bij me Edmely Tielman en Tatjana Nicolas. Edmely is 28 en is geboren op Bonaire en heeft op Curaçao gewoond. Ze heeft zelf een online content creation bedrijf en ze is ook werkzaam bij Stichting WeConnect. Ze heeft de leiding namelijk in onze social media. Dan hebben we ook nog Tatjana. Zij is 26 jaar oud. Ze is geboren en getogen op Bonaire. Ze heeft haar kunsteducatorstudie afgemaakt en is nu bezig met haar masterstudie. Ook is zij werkzaam bij Stichting WeConnect als productieassistent. Onlangs tijdens Pride Week in juli zijn Edmely en Tatjana samengegaan naar Edmely's allereerste Pride event. Daarom hebben we ze hier uitgenodigd om verder te borduren over wat het is om als Caribisch persoon queer te zijn in Nederland. Allereerst dames, ga ik eventjes naar of het allemaal oké met jullie gaat. Hebben jullie een goede week achter de rug? Goede vakantie achter de rug? Hebben jullie wat gedaan met de vakantie? Is er iets gebeurd? Ik begin bij jou, Tatjana. Yes, Yeah? relaxed. Relaxed. Go to the spa, dream, not have any anxiety during the vacation. Yeah, just been chilling. I have school vakantie, so Okay. yeah, that's always a nice break. Nice. Must be nice. And you, For me, stressful, not calm. Didn't go to the spa. Nee, ik zit in een verhuisperiode, dus ik ben net verhuisd samen met mijn vriendin. Dus het is druk. Laat ik het zo daarbij maar houden. wel goed druk. Stressvol druk. Goed druk komt later. Goed, ja, exactly. Komt eraan. Dat. Alright, dan gaan we helemaal beginnen aan het begin. Wanneer en hoe kwam je erachter dat je zelf queer was of het concept van queerness? Laten we beginnen bij jezelf. Wanneer en hoe kwam je erachter? Ik begin bij jou, Tatjana. Yeah, for me, it's difficult because back then we didn't have the word queer, you know? Yeah. So I always knew I was different. I was always in the arts and always like creative. And I guess, yeah, when I started realizing that I'm into both sexes, then I started like finding words for them. So when I found the word queer and I saw more people using it, then I was like, hey, then maybe I am a black sheep. I'm an artist. I'm this, I'm that. But yes, I'm queer as well. So I think that for me was very early on, but I just didn't know that queer was the word for it. Ja, en is er ook een specifiek moment waarop je kan aanstippelen? And I don't even use the word queer as much. I think if people have to ask me, what are you? What do you define as? That's when I use it, but I don't really use it in my daily day. So no, it's not in my bio. Let's say that. Oké. It's like queen. Oké, dat begrijp ik. Ja. Nee, ja, voor mij was het echt heel laat eigenlijk. Ja, ik ben pas toen ik, hoeveel jaren geleden was dat? 5, 6 jaren geleden heb ik dat gevonden, gerealiseerd. Ik weet niet wat je moet zeggen. Maar ja, vroeger was het, ik vond meisjes altijd heel leuk eruit zien. Maar ja, dat was het, weet je. Dus voor mij was het echt een soort van... Mijn vriendin is op mijn pad gekomen en ze... Oké, there's something else over here. Ik voel hetzelfde als ik ook voel bij een man. Dus dat is een beetje apart. Nou, dat is een heel interesting concept. En dat voelt een beetje als je coming-out story. Is dat ook wat je zelf zou gebruiken als je coming-out story? Ja, dat is... ja, ik hou niet van het woord coming-out. Omdat ik zeg ook altijd van... Als je hetero bent, dan ga je ook niet tegen mensen zeggen... Trouwens, hè mensen, ik ben hetero. Hi mama, I'm not gay. You know, weet je? Dus daarom denk ik van, coming out. Maar ik begrijp wel de reden daarachter. Maar ja, dat was inderdaad dan mijn coming out story. Dat ik haar zag en denk van... Hey, wacht, hier zit er iets anders aan. En ja, ik heb echt de kleine mensen rondom me heen gezegd. En dat was voor mij genoeg. Omdat, zoals ik al zei, van de mensen die het weten, weten het. En de mensen die het niet weten, zien het wanneer ik samenloop met mijn vriendin of online, et cetera. Dus dat. Yeah, for me, I think I'm still coming out. I come out every day. Okay. I'm coming out. I'm coming out. Inderdaad. You know, I like both sexes. I like men, I like women. And
When I'm with a man, nobody dares to ask, what are you? They're just like, oh, you're with a man. That's it. Yeah, but immediately, like when I get in a relationship with a woman, then everybody's like, oh, you're gay. What? You're lesbian? And that's when I feel like, okay, I have to come out. And I think to this day, people still are finding out that I'm what I am. Like, because I don't even like to tell people what I am, because I don't even know what I am. I think I'm creative. I think I'm me. I think I'm awesome. Hey, that's facts. Yeah, that's it. Whoever I choose to date or whoever I choose to put in my journey, then they're gonna be there. And whether they're women or men, it doesn't really matter. So, and it doesn't define you, you know, like fully. It's just a part of you. But I like a good pop out of the closet. So if I'm popping out for them, then I'm popping. I'm here. Like, yes, you know. So. Nee, dat kan ik zeker geloven. Ik wilde eigenlijk een beetje op verder borduren, because you say you're coming out all the time, so, or at least you come out multiple. It's not something that's fixed, something that's fluid. So what does it then mean? Because being queer is also fluid. What does that mean to you? Can you put that into words? Being queer. It means to be different. I think it means to go against the status quo, like they say, go against the norms, the standards. It means to dream bigger than others. It means to be yourself and explore your fantasies, explore a life other than what was set for you to be. It means being fluid in all senses. It means daring to step outside of the box. Okay. And yeah, I think being queer it's an experience as well that not a lot of people get to experience, because they're so limited, or they limit themselves to what others set up for them. So yeah, being queer for me is being in all ways liquid, in all ways fluid. Okay. So I'm gonna... Ja. Ik zit echt hele andere dingen te denken, joh. Omdat ik zie het er niet zo, om heel eerlijk te zijn. Wat is het voor jou? Ik heb echt, om heel eerlijk te zijn, nooit zo over nagedacht. Heel diep, zoals je zei. En ook wat ik bij de Pride zei, van dit is mijn eerste Pride. Ik ben nog aan het zoeken wie ik ben in deze queer world, als je een label erop wilt zetten. Dus ik denk dat je daarin iets verder bent dan ik. Omdat ik denk van, ik ben er met een vrouw en that's it, you know? Yeah. Okay. Yeah. En soms heb je toevallig gisteren op werk had ik een soort van alweer een coming-out momentje met een collega. Die zei, je moet iets meenemen naar huis. In ieder geval, long story short. Ik zei tegen haar, nee, ik ben samen met mijn vriendin. Vriendin? Oh, dus jij bent van die andere. Zei, oké. Wow. Ja, die andere, klopt. En zei, oké. Nou, interessant. Oké. Ja, nou dat is ook goed, toch? Als het maar lukt, als het maar gaat, weet je. Dus, you know, I'm still finding out when to say it, you know. So I'm not experiencing what je net heeft gezegd. Ja. Nee, dat begrijp ik helemaal. Ook als je uitlegt dat je aan het begin bent. Maar ik wil ook verder kijken naar... Is dat dan oncomfortabel voor jou? Want ik kan zelf heel erg voorstellen, like, being a black person... Kom je dat ook vaak tegen van... Oh, je naam is Saul en je komt aan en je bent zwart. Oh, oké. Dus en ik kan dat heel erg voorstellen als oncomfortabel, niet fijn. Is dat dan wel oncomfortabel voor jou? To be honest, het is wel een beetje een awkward momentje... maar niet dat ik echt een soort van... denk van, ik wil wegrennen of zo... Maar ik heb wel soms dat momentje van, oh shit, ik ben black en ik ben gay. Oké. Maar niet echt uncomfortable of zo. Omdat het is, that's who I am. If you like it or not, that's your problem, not mine, weet je? Dus, that's who I am. Ik kan dat... Tatjana, kan jij iets toevoegen? Yeah, I started like enjoying making people uncomfortable because I know. I automatically make them uncomfortable. Like I've always did, you know. I've always been the big girl, big, chubby. Now with dreadlocks, black, you know, the one that's like always in the corner drawing, being creative, thinking outside the box. That's already something that's
uncomfortable for people, especially in the islands when you're so used to doing a certain thing. Here I am coming out dressed like, you know, a superstar. That's different. And I've always been uncomfortable with them being uncomfortable of me. So yeah, it's something that I think for now I grow into it, you know, like you grow into it and you get older and it starts to become normal, and yeah, you just enjoy it. Like, you gotta be uncomfortable, then go ahead. Ja. Sit here in my peer outfit. En ik denk dat het ook te maken heeft met hoe je zelf naar het leven kijkt, you know? Ja. Like, I'm 28. Weet je, wat maakt me uit wat je van mij vindt? I'm over that phase already. Ja. Weet je, voor mij is het niet meer belangrijk wat anderen van mij denken. You know? Wat wel belangrijk is, de mensen om me heen, echt my people, those opinions matter to me. Maar de rest... Nee, those opinions gaan we zeker zo op in. Jij bent comfortabel met andere mensen die oncomfortabel zijn. Yes, go ahead and be uncomfortable. I'm going to live. Ja. You know. En Don't be that thing. En ik moet mijn leven leven. Pakinos die parawari. Ja, anyways. We kunnen hier lang over praten. ja, nee, dat is ook de bedoeling. Gaan we ook doen. Ja. En bij nader inzien, ik wil eigenlijk nu alvast een klein beetje terugblikken. En kijken naar wat is het meest rewarding geweest aan coming out. Of de andere benaming die daar het beste bij komt. Finding yourself. Als het gaat over queerness. Ik denk voor mij was het echt freeing. Om heel eerlijk te zijn. Omdat de periode ook dat ik uit de kast kwam, was het echt niet fijn. Het was 2020. Er is echt heel veel gebeurd in die jaar. Corona en et cetera. Maar voor mij was het echt the best year of my life. I really found myself. Literally, ja. Ik confronteerde mezelf. Je zit met jezelf 24/7 in een kamer. Ik ben iemand die heel druk ben. Dus ik doe heel veel dingen. Nu nog steeds, maar in ieder geval. Dus I sat there with my thoughts. En ik voelde dingen. Ik dacht van, wat gaat er aan de hand? En het was echt... dat was echt het diepste punt. Maar ook de beste punt van mijn leven. Echt, ik had echt gedachten die heel dark waren. Dus echt toen ik had een soort van een coach, die helpt jou met geaardheid. Ik weet niet of jullie dat kennen, maar die helpt jou een soort van jezelf te embracen, laten we zo zeggen. En die zei tegen mij, ja, dit is iets wat jij voelt. En als je het aan je ouders gaat vertellen, zullen ze een bepaalde opmerking hebben. Reactie hebben. Maar die reactie is van hun. It's okay. You know, it's part of their process too. Dus ik moest dat echt realiseren. En it was really freeing for me. Ik had het nodig. Ja. Op dat moment voelde ik ook van, oh, now I'm feeling Atmeli. Okay, this is Atmeli. Ja, nee, dat is mooi. Dat is vrijheid. Yeah, there's nothing better than having that feeling and it's really sitting in it, you know, because then people are gonna feel comfortable because you're comfortable, which is or not, which is also okay. But for me, dat hoort ook daarbij. Yeah, for me I think the best part was the fact that I could become an inspiration for others, especially my students. I'm a teacher, I'm an educator, and I have a couple of highlight moments when my students would come to me, students that are also queer, and just share their stories and ask for advice, and I can share my stories with them. And just having to go through that, still going through that, is really, really nice, because I'm not just me going through this journey, but I'm also me sharing this journey with others that can really, really use, you know. Maar had je dat, mag ik een vraag stellen? Maar had je dat ook in het begin, omdat dat is daarna. Yeah. Daarna. In het begin, hoe was het dan voor jou? Being an inspiration? Nee, dus had je meteen toen je queer niet bent geworden, maar toen je dat realiseerde, had je ook op dat moment het gevoel van I'm an inspiration to others? Dat is toch anders, denk ik. Yeah, it was, but it motivated myself. I was inspiration to myself then. Okay. Yeah, because I've always had to be an inspiration to myself. I always had to motivate myself. And for me back then, because I was into arts, because I was different, I thought, hey, I'm unique.
And I'm not just unique by art, I'm unique by my queerness, by everything, you know? Yeah. So that was motivating. And knowing that I wasn't just the only one, knowing that there were more people in the world like me, it was fun to go op zoek, as they say, to go search for other people like me, other like-minded like me. So coming to Holland, we're probably gonna get into that. Ja. That was great. That was a different. Dat geloof ik. Dus eigenlijk als ik denk, een van de mooiste antwoorden die we hebben gekregen is inspiratiebronnen en vrijheid. Ik ga dat zeker ook meenemen voor mezelf in mijn eigen ontwikkeling. Goed zo, Saul. En nu gaan we in de nitty-gritty eigenlijk. Bring it on. Ja, de Caribische eilanden. Misschien dat. Waar we vandaan komen. Midouche Isla inderdaad, maar niet very accepting naar deze situaties. Dus zouden jullie kunnen toelichten hoe het is om queer te zijn op de Caribische eilanden als jullie dit hebben meegemaakt? Begin bij jou, Edmelie? Ik denk dat ik niet heel veel kan vertellen daarover. It gets really lonely. Yeah, it's really lonely. Because everybody's, like, most people are in the closet. You know, the islands may seem, or if I may speak for my own island, Bonaire may seem like there's not a lot of queer people, but there actually is a lot of queer people. But they're like moles under the ground. You know, like you know that they are, but they're not, and they're not out there, they're not present. So it gets really lonely if you're somebody that is out there or somebody that wants to be out there. Yeah. You don't really have a community to reach out to. Yeah. It's hard. It's really hard because the islands are really religious. You know, religion plays a really big role there. And there's no denying that. It infiltrates the whole community. It infiltrates the mind. Yeah, of course. So as a queer person, I can't help but to say I've had a lot of difficulties there. Ja, dat geloof ik. But at the end of the day, you're not just queer. You're also Caribbean. You're also Yuditera. So nobody can tell you that you don't belong there, you know? I'd never let somebody make me feel that I don't belong there because I'm very much part of the community. So, but I think it's sad sometimes because I see a lot of our students moving to the Netherlands, staying in the Netherlands because they're queer, because they feel more free here. Yeah. And that's sad because we can't be asking ourselves, why do all of the students stay in the Netherlands? Why do they all stay outside if we're not accepting towards them, if we don't accept their lifestyles? You know, it's crazy. It bothers me. Ja, nee. It bothers me too. Ik denk op een ander level, maar ik heb zeker hetzelfde sentiment als wat jij hebt. Ik wil verder gaan op religie, want Edmelie vertelde mij een verhaal over hoe jij dat hebt gedaan met religie en hier in Nederland en queer zijn. Kan je dat toelichten? Ja, zeker. Ik was iemand, of ben iemand heel religieus, laat ik het zo zeggen. Maar niet gelinkt met een kerk meer. Omdat ik zie echt, religion is religion en kerk is... Nee, wacht even. Spirituality is, and religion is church. That's hoe ik het zie. Maar het was echt weer in 2020. Dus ging ik naar mijn kerk toentertijd. Geef ik het aan van, ik ben met een vrouw... Of ik vind een vrouw leuk, we zijn aan het daten... En ik was toen, omdat je had verschillende diensten, dat je moest meedraaien. En dat vond ik heel leuk. Weet je, met mensen praten, koekjes delen, koffie, thee, et cetera. Maar die zei tegen mij, misschien kan je dat niet meer doen. Omdat dat dan een beetje, een beetje clasht. En we willen niet de verkeerde voorbeeld geven aan de jongeren. Dus nee, maar we waren wel accepted. Dus we konden wel naar de kerk gaan, et cetera. Maar ik vond het wel een beetje apart en ik dacht van, weet je wat? Nee, hier wil ik niet zijn als je maar een deel van mij accepteert, weet je? En die kerk was in Nederland of bij? In Nederland. Nou, dat was in Nederland. Ja. Ja, omdat ik ben ook uit de kast gekomen in Nederland. Okay, dus niet op de eilanden. Okay. Dus daarom kan ik ook niet daarover heel veel vertellen. Dat begrijp ik. En hoe verweef jij dan eigenlijk zelf je spirituality? Want dat is waar je nu, denk ik, bent, in plaats van religie. Hoe verweef je dan dat met queerness? Want dat is... Gewoon buiten, zoals jij het doet. Ja, elke dag bidden als je dat doet. Of ik date gewoon wanneer ik gewoon praten met universe, God. Ik geloof in God. Ze praat met God. Wij bidden ook samen als er dingen zijn.
ik zeg altijd, ik ben gewoon een mens. The queer is just a part of me. Het maakt mij niet different of zo. Ja, toevallig zeg jij wel different, maar ik vind me gewoon... I'm just a human being. Toevallig val ik op vrouwen of... En jij vindt wel echt dat je als queer persoon wel different... Different, ja. Dat... Yeah. I don't know. I don't really like to say different, because het klinkt alsof wij aliens zijn die dan... Yeah, no, that's not what I mean. I don't think we're different at all, but I think people, usually mostly religious people, see you as a different person. Okay, you get placed in that different box. I am different, so it gets to a point where you have to embrace the difference. Dan maar, ja. Then you're different. Okay, what, you know, I have a very love-hate relationship with religion. I grew up Catholic. My parents, everybody is Catholic. Whole family is Catholic. But the moment your beliefs deny my existence, the moment your beliefs deny my respect, then I have a problem with you. Yeah. And that's where I go by. And usually religion comes with certain beliefs that completely go against other people's existence, other people's values and lives. Yeah, they do that a lot. And a lot of sad stories of mothers and uncles and people just shutting out, disowning their children because of who they are. Yeah. You know, and I don't feel like the church or religion really like kaders that. They don't really talk about that enough for me. Nee, maar hoe ga jij er dan mee om als het gaat over... Want Catholicism heeft wel, I guess, een plek in jouw hand. Wat is wel deel van jou geweest. In ieder geval van je opvoeding. I'm doing research. Okay. I'm doing research because I think there are a lot of allies within the Catholic community, a lot of allies within the mothers within the Catholic and Christian communities, especially on the islands, because they have gay, queer children or they have friends. And I think most of them are people in high positions that I personally think need to come out and share their stories and show that they are allies and be an inspiration to others that have a negative opinion on queerness. And I'm gonna look directly at the camera. I am calling out all these allies. You know who you are. We all know who you are. Please come out. You don't have to make a whole video or just go do an interview, whatever it is. Show yourself, because we know you respect us. We know you respect your children, and we need you to be out here and supporting us visibly, not invisibly. So, yeah. Yeah, right now it's time for the light. Nee, helemaal gelijk heb je. Spotlight here. Yeah. It's all about inspiration, you know. One comes out and be an inspiration to the others. And if you have such a high position, whatever job it is that you do, then why not inspire other people? Yeah. You know, why not do that? Especially if you have children. Ik zelf denkende, gewoon ook met familieleden die ik in mijn familie heb, die queer zijn, is gewoon fear. Gewoon puur out of it. Mijn familielid, die echt heel dicht bij mij is, die heeft er jarenlang over gedaan om mij te vertellen dat hij queer is. Yeah. En toen vertelde hij het tegen mij en ik keek hem echt aan van, denk je echt dat dit iets... Oké, fine. Mij maakt het niet uit. Do what you gotta do. Maar dat was voor hem een heel groot moment volgens mij. Dat ik zo reageerde. Maar ja, ik heb een andere opvoeding gehad. Dus kunnen jullie dan toelichten hoe het zit met de fear factor op Curaçao? Want wat gebeurt... Wat maak je mee als queer persoon op Curaçao? Of op de eilanden, laat ik het zo zeggen. Nou, zoals ik ook in onze vorige gesprek had verteld over dat ik... het was onze eerste keer dat we naar Bonaire gingen. En we liepen samen in de stad, stad, playa, in ieder geval. Stadje. En hand in hand. En ik zag een nichtje van mij deze kant opkomen. Wij liepen ze. En ik dacht van, hè? Oké, zij weet het niet. Stop holding my hand. Nee, laat los. Maar dat is echt een moment van, maar hoezo moet ik me nu gaan... conformen. Ja, weet je? Dus waarom moet ik mezelf nu... why do I have to hide myself right now? Maar dat is wel wat je meemaakt. Van, oh shit, die weet het niet. Oh, die gaat andere mensen vertellen of zo bijvoorbeeld. Weet je, dat is een fear die... Maar dat is ook met
ja, ik ben opgevoed met een man is met een vrouw en that's it. You know? Dus ik ben zelf aan het ontdekken van, oké, it's okay. A woman can be with a woman, a man can be with a man. Soms vind ik het zelf raar om 2 mannen te zien die aan het zoenen ben of heel knuffelig. En dan denk ik van... Ja, maar dat is je opvoeding geweest dan, toch? Daarom, ja. Dat is echt de basis. Dus dat is, Maar je hebt niks aan fear. Nee, sowieso niet. You don't have nothing with At all. Het helpt jou ook niet. Yeah, our Ja, community, soms wel. we really hold on to fear. I feel like we love carrying that fear and passing it down to generations with generations. And it's so annoying to me. Because with fear, you don't get anything. You know, Ik denk dat het wel dieper ligt. Weet je? Yes, of course. En de slaves time, weet je? Dat het daaruit dan... It takes one person to stand up and be like, okay, today we stop this. We are going to be an example for others. And those other people are going to either follow us or they're not going to follow us. But it takes one person to set that example. And you know how the islands are. It's about trends. Ik denk op Bonaire is het sowieso sneller trends volgen dan op Curaçao. Omdat Curaçaoënaars zijn iets meer direct, iets meer een tapara, een zapato, weet je. Ze zijn niet sterker. Zeg je dat tegen mij, wel, hoezo, weet je, boka, weet je, ja. Maar op Bonaire zijn mensen iets meer laid back. En als diegene dat doet, nou, dan moet het wel goed zijn, omdat die het heeft gedaan, weet je. Dus dat, nee. It is, yeah. I think anything becomes a trend nowadays. And if that can also become a trend, not being gay, that's not what I'm saying. Yeah. I'm saying being an ally, being a supporter, being somebody that acknowledges other people and being positive. Let that be a trend. Yeah. You know, accepting your children, accepting who they are. And I get it. A lot of people are trying to use but I don't want them to inject my kids with testosterone at the small age. I don't want them to teach about being gay at schools. I don't want them to do that either. Newsflash, we don't want that. No. We don't want them to come out here and do those things. Leave the kids alone. I agree. Yeah. Leave the kids alone. Yeah. But once that kid starts to grow up and you are accepting them or not, you know, if you become an ally, you have to show out. You have to show other people that you're an ally. This is your child. No. You know, and I think if 5 families decide to do that publicly, then we can create a change, honestly. En om terug te haken op wat je zei over allies en zo. Ik begrijp wel wat je zegt, maar aan de andere kant denk ik ook van... Do they need to do it? Because I get it. Maar at the same time, I'm also not like... Hey, I'm queer and you know, dus... Ik weet niet, ik vind dat wel een beetje lastig, omdat... Het is ook niet de bedoeling, ik zeg maar wat, hè. Dat mijn vader nu... gaat zeggen, trouwens mensen, ik heb een dochter en zij is queer en weet je, I know it's She's shaking her head. You know, answer. What's your not what you mean. Okay. Yeah. No, being an ally is being an ally for me, and being an ally means you're gonna be an ally at all times. There's no hiding your daughter at events. There's no not telling you're not telling people or friends or anybody that your daughter is gay. There's no hiding the fact of you being queer at all. And I think being an ally and showing that you're an ally means, that doesn't mean you have to, like I said, doesn't mean you have to do an interview or get on camera, but it means to stand up when it's necessary. And I think in the islands, there comes a lot of times when being an ally becomes necessary, you know, wherever you are, because I don't know, I have a problem with people being an ally in secret. Yeah. You're not an ally to me if you're going to just be an ally in secret. You have to publicly state that you're an ally. You have to show, inspire others that you're an ally. You know. And what's the problem with being an ally? You're not gay. You're an ally. Nee, maar ik bedoelde meer van, voor mij hoeven ze ook niet helemaal openly te gaan zeggen, trouwens, ik... Nee, maar zoals ik het hoor is het denk ik, misschien is het... Het is leuk dat je er oké mee bent dat ik queer ben in dit geval. Maar je bent er blijkbaar ook oké mee met de haat en de discriminatie en de stand van zaken van unqueerness.
So choose a side. Yeah. When you have to hide me, then you will hide. Ja, dus wanneer dat But you would go to drag shows with me. Ja, wanneer de drag shows is en er is een free bar. Maar dan dat, ben je is, er wel. maar dat is denk ik gewoon die strijd dat je weer hebt. Het zegt weer iets over diegene dan over jou, toch? Dus waarom moet het... Maar ook de Why does it de have to eilanden, matter? ook de Ja. acceptance. It's Nee, like, geef je antwoord, ja. Omdat, weet je wat, waarom ik het lastig vind? Omdat ik denk van, hoe leg ik dit het beste uit? Because het is, ik begrijp het, maar I'm like, it doesn't need to be like, we're just human beings, you know? Like, waarom moet het zo'n grote ding zijn? Een ally, als je, you know, sometimes denk ik van, we kunnen een beetje dimmen, you know? Ja. Omdat de LGBT community is getting like out of hand. Ja. Dat ik denk van, het is niet eens leuk meer. Ja, maar dat... Weet je, om queer te zijn, om heel eerlijk te Ja, zijn. dat begrijp Maar zo, ik. het wordt ook een insult nu. Ja. Wat een cute, oké. No, Ja, ja. Weet je, nee, I'm just a human being. Dat is wat ik juist, dat mensen gaan doen. Accept me as who I am, that's it. My queer is just a part of me. No what you say. I'm ethnically before I'm even black. Before I'm even black, before I'm even queer. Ethnically komt first. The inside of me. Weet je? But it becomes something So else annoying. once it becomes something you are Emily for sure, but you become something else when your girlfriend's standing next to you. Of course. And that's okay. But that's my thing. Tami Costa, mi tigo dil ko Tami Bita. Yeah. Mind your goddamn business. Say dat nog ik ons beste conversatie on the islands. Go mind each other's wak bobida before je die andere persoons leven gaat kijken. Ja, we're gonna have to bleep that. See. Dan ga ik, want we hebben heel veel hele Sorry, goede vragen. ja. Maar ik denk Kan dat... zijn. ik denk dat het beste nu is, want we gaan het gewoon hard en heavy houden. Family. Oei. Family. Family reactions and family responses to coming out stories, to situations. How has that been for you guys? How is that for you guys? Hoe ga je daarmee om? Nou, hou jezelf in, you got this girl. Oké, nou, voor mij was het echt, ik heb iedereen op dezelfde dag gezegd en gebeld. En ik begon bij mijn moeder en dat was echt heel grappig. Ze begon een soort van, oké, maar hoezo? En de Bijbel en God en dit. En ik dacht van, ja, maar mama, this is it, you know? This is what you know? Ja, maar oké. En daarna ging hij door, huilen en dan weer boos en dan weer, ja. En toen vroeg ze, nou, maar wie is het dan? Ik zei, Zei hij, dat had je maar moeten zeggen. Helemaal prima, hoor. Dus het ging Seriously, weer over de mom. persoon. Wow. Seriously. Maar het was echt een soort van rollercoaster van emotion. En toen ging ze zelf erover praten. En we waren echt op een andere level gekomen in onze relatie. Dus dat was heel mooi. Daarom zei ik ook freeing in the sense of being free and seeing other people getting free as well. Omdat wat je zei ook, oh, nu besef ik dat. Ik was een inspiratie voor mijn moeder. Ja, was een inspiratie. En oh, wow. Ja. Ik What was you did precies there. dezelfde treintje ging ook met mijn pling. Ja, maar in principe heeft mijn familie het best wel oké opgepakt. Maar ja, mijn vriendin had wel een andere ervaring. Maar ja, dat is haar verhaal. Daar ga ik nu niet over hebben. Maar verder had ik heb ook een tante verteld die heel religieus is. Die bleef me zo aankijken van, oké. Maar ik weet niet wat voor oké dat was. En ik ging ook niet verder in. En ik heb het heel nonchalant aangegeven. Ja, dit is mijn vriendin. En ze keek, oké. Zie, en een andere vraag. Dus weet je, we hebben niet echt diep over... You didn't care? Het maakte je niet uit wat oké was? Nee, ik bedoel, nee. Yeah, my mom loves me. That's all I can say. My mom loves me. My mom knows who I am. My mom accepts who I am. And it was not easy. We went through a whole roller coaster to get to where we are now. But she loves me. She loves who I'm with. And I inspire her just like yours.
because I'm happy. And at the end of the day, it's all about happiness. You know, who you're with is who is supposed to make you happy, who is supposed to be your backbone. And I've shown my mom throughout the years different phases of me, different relationships. And I think being open to her and being transparent really made her see me for who I am and not just me liking women. So yeah, she is very religious, also grew up religious, but she chose for her daughter, you know, she chose for the happiness of her daughter. And that's all I would like to ask for. So thank God. At the end of the day, thank you, mom, for accepting her. As long as my mom knows, my mom is happy that I'm happy, then then it's good. Nee, dat begrijp ik ook wel. Dat het in principe niet heel veel uitmaakt welke reactie je van iedereen krijgt. Maar in ieder geval goed dat er heel veel positieve verhalen zijn want je hebt ook heel veel negatieve verhalen als het gaat over familierelaties. Je zei het zelf, dat je met mensen... ik ken het uit mijn eigen familie ook, dat er gewoon geen contact is geweest tussen personen over queerness. En hoe ga je er dan mee om als het wel een keertje nasty wordt op die Caribbean manier? Yeah. Everybody thinks they know who you are. You know, everybody, especially family members that have not been in contact with you for years. Yeah. You know, they see you and they think they know who you are, and they want to speak up for you because they're older than you. And I think that's bullshit, honestly. Like, nobody, sorry, but that too. Nobody knows who you are than the person that checks up on you. Yeah. That really goes through life with you, that's seen you cry, that's seen you get up and continue. Nobody knows you like that person. And that's why I shouted out my mom, because she's been through it with me. Yeah. You know, other than that, there's nobody else that's been through it with me like she has. Yeah. So I don't think anybody else has anything to say about me other than her, you know, and they can, but I won't listen to it, or it won't bother me. Yeah. You know, because family members, for me, your family once you stand by me. Your family once you've been through it with me. Your family once you contributed to my life. You're not family if you're just related by blood. Just blood. You know, I think friendships are my family. Mensen, ben ik die helemaal zijn mee meer vrienden dan je eigen familie. Yes, and I'm okay with that. Familie. You know, I've really strived to be independent my whole life, so I don't need to have a family and need other people. So yeah, I think people should really mind their business and look inwards and see. I told you. And see who they are, and if they want to become family, if they want to stand as family, then they should reach out and try to build a relationship. En nu hebben we het ook in het kader over de Caribische mensen. Dus back home gaat het over. Dus ik hoor eigenlijk wel een consensus van mind your business. Because people te meten, tiki. Mete mucho, sí. And I echt mind that. But if you're in conversation with me after Bomete, then okay. But you're not in conversation with me whatsoever. So who are you to come and say anything? No be meten. No, be meten. Maar dat is echt iets die op de eiland een probleem is. Confronting others. Weet je, dat boos worden op elkaar is makkelijker dan echt serieuze gesprekken voeren die awkward zijn. Weet je, let's talk about those things dat er lastig zijn. Hoezo heb je de vorige keer... Weet je, wampapje over die kost dat taboe. Daarom heb ik ook die hashtag wampapje tegen een paar jaren geleden opgericht. Maar zo, ik voelde van, er zijn zoveel dingen die gaande is, die we niet erover hebben. LGBT ook zelfs, weet je? Q+. Sorry, ik maak een grapje, maar het is echt Het is wel serieus. iets waar we goed over moeten nadenken. En gewoon kijken naar mezelf. Hè. Ik vind dat ook lastig om over ongemakkelijke dingen te praten. Ja, nee, sowieso denk ik iets wat heel Caribbean is. Ik vind het ook heel letterlijk. lastig. Ja. Ik ga niet zomaar tegen jou zeggen, Sal, vorige keer zei je tegen mij dit en dat vond ik niet leuk. Weet je, nu kan ik het beter doen, omdat ik hier 9 jaar al woon. En Nederland is dat iets makkelijker, Ja. iets directer, weet je? Hangt af wie, maar in ieder geval. So, mind your damn business. Sorry, bliep en een bliep.
Nee, Grow up, Summer. See. We're living in 2024. I mean, come on. Ja, en springend op dat 2024 ben ik even benieuwd. Ik hoop dat dit niet waar is, maar heb je je ook wel eens onveilig gevoeld? Als het gaat over echt veiligheid rondom je queerness. Is dat nog iets wat speelt? Want voor mij, natuurlijk, ik weet dat het speelt, maar in my mind, that's like Mother Russia and stuff like that. So in my mind. And maybe in the Caribbean, I'm not sure. Maar is dat iets wat jullie hebben meegemaakt? I hope not. Maar... Niet echt onveilig, maar meer die awkward opmerkingen. Ja. Oh, kunnen we dan een threesome doen? Of zo, weet je, dat soort vragen. Dat je denkt van, why would you even ask me that, you know? Of dat we dan samenlopen. Oh, oké, dan, weet je, dat soort rare opmerkingen. Net als toen je jonger was en je op de straat loopt en dan hoor je... Weet je, dat soort dingetjes, dan hoor je... Dat hoor je nu de andere kant De andere kant op. Oh, dus jij doet dat ook? Ja, in ieder geval, dat soort awkward dingen. Dat ik denk van, oké, ja, is goed. Je kent mij niet, waarom zou je dat überhaupt zeggen? Or when they say, yeah, you haven't met the man of your dreams. Aha. Being met a Cebu hetero back. We haven't met the one. So that I can be and be the No. Hebben jullie ooit een activisme rondom LGBTQ+, IA+, gedaan? Of zijn jullie er deel van geweest? Yeah, at school, I was a part of GSA. I'm also still part of GSA. GSA is? GSA not is like it's like a committee for gay students, the guidance support system. Yeah, at school where students can come together and speak their truth and stuff. Yeah, so I like to be a part of that whenever I can. Everything surrounding my students. I think just existing and doing my business at TXN Studios, where I run educational projects, educational content. And just being in that as a gay person is already a sort of activism, you know? And yeah, just taking part into pride events, most definitely the ones in Bonaire, showing up, showing your things, being a part of anything that celebrates people, loving other people. Maar omtrent de acceptatierechten, wat zou jij graag willen zien? I want an ally committee. Ally committee. Committee. Yes, I want the ally committee. I want a visible, toegankelijk, accessible ally committee. Okay. A committee of allies. And I want there to be mothers. I want there to be fathers, uncles, especially uncles, aunts, and grandmas. Yeah. That's what I want. Waarom die vijf? Ja. Because those are the pillars. Okay. En allies, dat is in de context dat zij zelf heteroseksueel zijn en allies zijn. Ja. Okay, dus The moms, the dads, the uncles. Allemaal heteroseksueel zijn. It's gonna take a lot of courage because it takes a lot of courage because people will see you and people will judge you. The others will judge you and they will try to make your life living hell. But I think what the islands are missing is exposure. And not the Facebook kind, not the babies getting injected with testosterone kind. They need the exposure of people, of just normal people, which are there, you know, amongst the community. I know a lot of people in the community that are gay. They are your teachers. They are your begeleiders. They are your gymnasts. They are they're everywhere. They're in the churches, out the churches, they're everywhere. So why aren't we validating these people? Why aren't we making them speak on their experiences? Yeah. And yeah, I think that's something we gotta do. And I hope to do that myself. I hope to go back one day and bring some allies together myself if I have to. Ja, ik wou net zeggen, laten we hopen dat dat van tevoren wel al een beetje is gestart. En Edmelie, wat is een verandering die jij... Ja, ik denk gewoon dat mensen naar zichzelf moeten gaan kijken. Just look at yourself. Kijk wie jij zelf bent, voordat je kijkt wie andere mensen zijn. Omdat dat zegt heel veel over jezelf. You know, you gotta know yourself
first. And believe me, you would never stop knowing yourself. En als mensen dat gewoon begrijpen, hoop ik dan dat het iets beter gaat in de wereld. I don't know. Maar that's like a really big thing to ask. Because the islands are like built on these lies and these beliefs and these weet je, torture, fear, slavernij. Weet je, dat ligt er nog. En iedereen is aan het vechten om die mentaliteit. It's all in the head. We have to get outside of our head. You know? Ik zeg dat, maar ik heb dat ook. Ik moet soms ook uit mijn hoofd stappen. Your thoughts makes the reality. Dus wat jij denkt, wordt real. Dus als je denkt van mensen die gay zijn aliens, dan is dat ook zo. Then aliens are coming to Earth. You know? Of zijn ze all up Earth? Ze zijn all up Earth. That's a good message. And I think I would love to hack on that. Because I think a lot of people think this is an abomination that's temporal. That's tijdelijk. And it's not. It's been here for centuries. There are a lot of people among us. A lot of people among you that you might say, oh no, I don't know, they'll give you for your kids, your uncles, your aunts, your ancestors, they all might have been, you don't know, you know? So everybody should really start accepting others, accepting reality, and know that this is not something that's going to stop. It is not a phenomenon. It's something very normal. It's not a phase. Do your research. Open Google. It's everywhere. It's in everything. It's gewoon Mother Nature. Ja, dat laatste ben ik ook... Dat is altijd mijn argument geweest tegenover mijn vrienden. Het is altijd geweest van... Kijk in de natuur. Er zijn gewoon dieren die dit ook doen. Ik weet niet. It's like, if you want to talk about God is nature, I mean, God intended it. Gaan we niet doen. That's too deep for now. Anders gaan we nog een half uurtje praten. You cannot pray it away. Nee, dat sowieso niet. Break gay camp, Coco. Away. And I would really advise people to start loving on your children, loving on your peers that are who they are, because you're going to hate on them and die. And they're gonna continue being themselves. Weet je wat nog erger is? Je bent religieus en dan hate je jezelf, je eigen kind. Dus dat kan ik gewoon niet samenzetten. Time with them. Hoezo? I've heard a story of this grandma that was just about to pass away, and before she died, a couple of hours before, I don't know who said that. I think it was you, somebody. Yeah, and then they just, then before they were about to die, they wanted to rekindle with somebody, and I don't think that's not good, man. Like, yeah. But, I mean, at the end of the day, waar ik wel blij mee ben, is dat jullie voices al zo verlicht, is niet het goede woord. Jullie voices al zo modernly Caribbean modern zijn. Dus jullie gaan dat ook, of wij gaan dat ook terugbrengen. En als we kunnen kijken, even terug naar Stichting We Connect en de Caribische student, die deze zomer aankomt vanuit de Caribbean hier. En hetzelfde traject gaat volgen wat jullie hebben gevolgd. Wat geef je meer aan de queer Caribbean student? For over here. So what do they need to take with or leave? And what do they need to search for over here? Yeah, take your identity. No, don't forget who you are. Don't forget where you come from. Don't forget that you were born and raised with manners. But definitely come here and explore. Because, it's a good opportunity too, you know? And if you don't know who you are, then go definitely explore who you are. Explore always. Be very careful because you can get lost in all of that. In exploration. But don't hold back. Don't hold back. I would say get out of your comfort zone. Je hebt al de eerste stap gedaan om hier te komen. Waarom zeg ik dat? Ik heb al een paar jaar geleden een paar studenten begeleid toen ze hier zijn gekomen. En eentje zei tegen mij, nee, ik ga nooit uit mijn comfortzone. Ik blijf gewoon hetzelfde persoon. Ik zei tegen hem, of je het wil of niet, word je gewoon uit je comfortzone gehaald. En it's okay. Gewoon be ready, accept the change. We blijven ontwikkelen, we blijven evolven. En soms hebben mensen
last, ik zeg het ook, ik heb zelf last met dingen die dan anders worden als dingen veranderen en zo. Nu met verhuizen ook, weet je, alles wordt anders. Maar oké, hoe gaan we het dan in deze... weet je, wat gaan we anders doen? And that's okay, that's part of you. Embrace the different types of Edmely, the different types of Sal, different types of Tatjana. Omdat je blijft nooit de persoon die je op dit moment hebt. Dit is momentopname. Ik kan deze filmpje over 10 jaar kijken en denken van... Edmely, waarom heb je dat gezegd? And that's also okay. Omdat op dit moment voel ik me zo. You know, if we definitely update your loved ones. Ooh. Keep update. If you love them and they love you, you have to update them. That's why I love the gay boys that come here and turn completely drag. You know, like they're innocent, they go to church every day, and then they come here, they're like posting drag pictures on Facebook. Oh. Sorry. I love it. If you're gonna explore drag, if you're gonna explore something crazy, update your loved ones. You know, make sure that they go through the journey with you. You know, so they don't find out 7 years later that you are who you are, and let them know and keep them updated. And I think that can also strengthen the bond you have with them. Will strengthen. I will tell you, it will strengthen. Ik kan geen taal praten vandaag. I give up. It will strengthen the bond. Yeah, okay. Just by accepting Kaba, that you know, we still love you. Nanos Ponestina. Dus it's okay. All right. Ja. Dank jullie wel voor het kijken en luisteren naar deze podcast. Ik denk dat Edmely en Tatjana ons een overvloed aan goede informatie hebben gegeven over hoe het is om queer te zijn als Caribisch persoon in Nederland. En zelfs hoe het is om Caribisch en queer te zijn in de Caribische eilanden. Voor de volgende podcast gaan we het hebben over wat er allemaal is veranderd voor de Caribische studenten. Het nieuwe BSN-nummer wat is ingevoerd en natuurlijk de langstudeerboete wat er ook aan gaat komen. Graag like, subscribe, deel deze video en dan zien we jullie bij de volgende podcast. Dank jullie wel.